Goeiedag. Goeiedag. Zit het werk erop? Nee, dat kan ook zijn. Nee, dat kan ook zijn. Ja, wat blij hè? Verschrikkelijk. En we hadden er al wij hebben gehad. Ja? Ja. En ik heb altijd jeden dit kerkhofje onderhoud gehad van familie van der Sluis. Dit is een kerkhof speciaal voor je familie? Ja, dit, hier om het hoekje uit de jongen. Er zit een hul door de kelder. En er zitten al die graven van de familie omheen. En dan komt er dus weer een bij. En daar zit een plaat en daar zit een naam op. Dit hierin liggen. Maar is dit een aai van de Sluis? Oh ja, ja, maar dit wordt een oude naam, maar best maar. Ja. Bijvoorbeeld een pakers zitten van. En er zit van alles tussen, er zit dominees tussen, er zit chirurgen tussen. Weet je nog wat meer over die familie? Nou, eigenlijk net zoveel meer. Die familie die wil aardige bezittingen hier in de protolaan en alles. Maar verder van de rest weet ik eigenlijk net zo heel veel voor die familie. Maar het is wel een hechte familie. Een hele hechte familie. En een grote familie zat En er. een grote familie, ja. Hoeveel lezen er in de kelder dan? Ik weet niet precies, maar een dikke 30 of 23, ik weet niet, ik zei iets. En ik ben al hier geheugen. En de eerste is hier op 1. Hij zei er altijd opschoot, hè? En 12 haken. Ja. En jou had de kaai? Ik had de kaai, maar ja, ik was thuis. Ik ga hem wel eens in de auto, maar ik krijg nog een auto en dan had ik kaai er en dus halen, dus die laat thuis. Jammer. Ja. Jammer, dat was iemand te schenken. Wat bijzonder. Ja, ik vond ik heel bijzonder. Toen ik hier kwam voor het eerst, ik denk ja. En hoe komt het dan dat jou de boel hier onderhouden? Nou, ik kon die noodbeheerheid van de familie, die zei hij ook heel goed. Zo, en die heeft me toen alles vregen. Maar het is zo mooi dit en dat. Het is op het moment, het is bij de Simmel mooi, maar bij de rest vind ik het nog veel mooier. Ja? Ja, en de blad al hier. En als je ziet dat die bjem hier boven op een kelder staan. En dat is dat die het horen. Ja, Maar wel al je blad. al je blad. Had je dat je nou al je blaas? Ja, maar van die zoon van de sluishalen, die zei, ik vind het graag, je mag best even een poosje blijven liggen, zei hij. Voor de kriesdagen maar het blad eigenlijk voor maar ik weet wel eens wat lezen. Dat is in de regel, en wat boven een meisje. En dan met de gloren.